Ik ga ervan uit dat we de derde titel pakken, maar ik kan u wel zeggen dat die play-offs voor de club die eerst is eindigt in de reguliere competitie, dat dat wel niet makkelijk is, omdat je dus normaal als je een titel wint, dan krijg je iets, dan krijg je een bonus of hier krijg je vooral een klop van de hamer, omdat 50% van je punten worden afgenomen. Dat is natuurlijk voor de neutrale supporter, is dit of de mensen die graag voetbal zien, is dat zeker een vast positief. Voor ons is dat wat minder. Ik denk dat de laatste dagen en weken wij veel te veel energie hebben gestoken in de arbitrage. Ik denk dat het probleem van de arbitrage een globaal probleem is en niet alleen een probleem is alleen bij Anderlecht. Als je trainer bent op Anderlecht, dan krijg je enorm veel druk over de inhoud van wat hij heeft gezegd over de arbitrage. In zijn totaliteit denk ik dat hij wel een aantal zaken zegt die juist zijn. Alleen de manier dat hij het heeft geventileerd in de media is niet echt de stijl van Anderlecht, hebben wij hem ook gezegd. Ik denk dat Van den Brom op een subtiele manier ook een bepaalde druk heeft weggehouden van de spelers. Maar nu is het wel aan de spelers om op te staan en om iets terug te geven aan hun coach. Ik denk dat wij nu al onze energie moeten steken op het spel. Omdat als je de naakte cijfers bekijkt, 5 op 15, in de eerste 5 is dat onvoldoende. En wij hebben de knop hier omgedraaid en vanaf zondag moet het vooral over het spel gaan en niet over de arbitrage. We hebben nog altijd ons slot in eigen hand. We staan op 1 punt. De concurrenten die we dachten te hebben, die staan nog altijd op 4 of 5 punten achter ons. Alleen Zultuarium is toch wel een verrassing. Maar het is een feit dat je dus volgens mij, als je kampioen wil worden, dan ga je nog heel veel punten moeten halen in de laatste 5 wedstrijden. Normaal gezien, 1 keer op 3 wordt er gespeculeerd dat we Champions League zouden spelen. Het was dit jaar de eerste keer sinds 5 jaar, dus dat was 2 jaar te laat. We gaan er nog altijd vanuit in onze budgetten van 1 keer om de 3 jaar. Maar ik denk dat het voordeel van Anderlecht is dat we zoveel talent hebben die nog niet rijp is om nu te transfereren. Ik neem jongens zoals Bruno, ik neem jongens zoals Praat en wij hebben er nog een aantal. We hebben het toernooi van Viareggio gewonnen, dus ik weet dat het talent en de centen die lopen hier in het jeugdcentrum rond. Dus daar moet niemand bang voor hebben. Anderlecht heeft nog heel veel centen in zijn jeugdafdeling. Iedereen beseft wel dat het anders moet en dat we, als we kampioen willen worden, dat we de komende 3 wedstrijden tegen Club Brugge, thuis tegen Standaard en naar Genk, dat je normaal 7 op 9 moet halen. Tot nu toe in die 5 wedstrijden die we hebben gespeeld, hebben we goed voetbal gespeeld. Niet altijd de punten gekregen die we verdienden. Dus we staan nu met de rug tegen de muur. En de zondag zijn er geen excuses niet meer. Meestal zijn dat de momenten dat Anderlecht wel kan opstaan.